Kevin van der Perre en Charissa van Dipte dansen voor u de Paso Doble. For the broken hearted, no silent prayer for the fate departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. Talking you out, don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said. Wil je dan nu lekker zo even op een vrouw schoppen? Is een keer iets anders, hè? Voor een dans mag het wel, hè. Weet je trouwens wat mijn favoriete dansje van jullie was? Dat Toy Story dingetje. Welke dans was het nu weer? Ja, Slowfox, ja. Maar ook dit is een vette dans, hè, Davy? Absoluut. En kijk, dit was een glansprestatie. Absoluut, Kevin. Als je kijkt hoe je de Paso Doble de allereerste keer hebt gebracht en nu heb je die tussentijd optimaal benut om toch nog meer die dans te begrijpen. Alles ging veel meer van het center uit dan daarvoor. Dus dat betekent dat je de dans veel beter gecapteerd hebt. En wat ontzettend mooi is, is het samenspel dat jullie hebben in het vuur, in de passie en ook vooral in die overtuiging om dit als finale dans te brengen. Ja, ik wil nog meer Kevin zien, dus ik zit al op hete kolen voor jouw dans straks. Oei, oei. Tina, vond je de dans ook geëvolueerd? Wat blieft? Vond je de dans ook geëvolueerd? Absoluut. Kevin, ik was echt aan het zoeken naar woorden. Ik vind dat jij zo enorm vooruit gegaan bent. Qua inleving, qua beleving. Dit is hoe ik het graag zie en hoe wij het willen zien. Ik geloof het echt. Er zijn momenten geweest dat we zeiden van Kevin, je danst het wel, je doet de stappen wel, maar ik geloof het niet. Hier op het laatste bleef jij ook dat gevoel vasthouden. Ik was helemaal mee. Ik vind het zo straf wat jij doet. Elke keer als wij iets meegeven, of als Charissa jou iets meegeeft, doe je daar iets mee. Je bent zeer muzikaal. Er was tegenover de vorige keer een beter onderscheid tussen trage en snelle bewegingen. Het ademde meer. Tussen volle bewegingen, snedige bewegingen. Dus dat heb je heel duidelijk begrepen. Ja, ik vind, je hebt je plaats hier echt wel verdiend. Dat horen we graag. Jevgenia, wij weten natuurlijk dat jij een onwaarschijnlijke Kevin van der Perre-fan bent. Hè? Jij bent een grote fan van Kevin. Toch? Niet van Kevin? jou. Nog niet van Kevin? jou. Nog Fan? niet van jou. Het gaat nu even inderdaad over Kevin en het gaat even over Paso Doble. Ik begrijp dat je ook een aandacht wil. Dat krijg je straks als jij gaat dansen. Maar ik heb echt helemaal geen aandacht gevraagd. Dan krijg je ook een commentaar trouwens. Ja. En terug naar de Paso Doble. Kevin, de eerste keer was het goed gedanst. Ik vond het goed. Ik had heel veel moeite met jouw appels. Als ik me goed kan herinneren. Goed geleerd. Hoe doe je dat? Waarom leer je zo snel? Charissa, oh, oké. Vandaag
Ja, vandaag was het technisch gezien veel beter leesbaar, veel betere shapes, veel groter, veel dynamischer gedanst. Krachtig, agressief, ik blijf het maar roepen. Je blijft gewoon mijn matador. Voilà. En Ronnie, is hij ook jouw matador? Hij is bang, zegt hij net. Ja. Ik moet zeggen, als je begon... Als hier een stier had gestaan, die had schrik van u gekregen. Zonder twijfel, die blik, dat is een killer. Het was een passadobele waar je alles in gegeven hebt. Je hebt dus die shapes gedaan. Je hebt heel goed shapes gedaan. Eén klein probleempje natuurlijk, ik vind altijd problemen. Je hoofd stond niet in proportie met je shape. Dat was het probleempje. Maar, anderzijds, ik weet dat ik vorige keer zware commentaar heb over uw voetwerk. Je hebt erop gewerkt. Absoluut. Dat was goed. En met die positieve noten gaan we ook eindigen. Dankjewel, Kevin en Charissa. Ba-da-da-da-da.